Zo, hè? Nadat het de hele mannen rijnd had, komt er nog eindelijk een beetje een wetterig zintje doorheen. En ja, morgen dan wordt het wel 24 graden naast. Hartstikke leuk dat je met jongen. Dit is een nieuwe video van de Friese vlogger. We zullen even naar de sleutel. Ha, goeiedag mevrouw. Je ook een op paard? Ja. Ja, ze wil wel wat op een paard. Hè. Ik stel even naar de kaaimakker daar. De kaai, ik denk dat het steeds de kaaimakker. Ik wil lekker Fries. Ik ben naar de kaaimakker, want er moet even wat kaaien die makken worden. Maar ik moet even doen een audio doen, denk ik. Momentje. Ik moest even wat doen de audio doen, want ik heb het idee dat het vissende loer weer. En dan ja, vind ik het gewoon net mooi genoeg. En ik vind audio maar wel een beetje mooi werden. Goed. Oh, kijk hoor. Ik kreeg wel voorrang hier erbij. Nou, dat soort van morgen ook worden. Morgen dan wordt het dus iets van 24 graden. Of 24, 23, weet ik volle sites. In ieder geval 4 boven de 20. En ja, dat soort van ik flink waaien uit het zuiden. Heerlijk, heerlijk, heerlijk. Zo, deze man die hier aan toe komt, die is er al een beetje op klaar. Die had een kwarte broek al ons. Je bent er al klaar voor morgen? Je bent er al klaar voor morgen? Jazeker. Morgen wordt het wel 23 graden, meen ik, hè? Lekker warm. Je dacht ik door vast de kwarte broek om, dan ben ik op tarret. Al een paar dagen. Al een paar dagen al, ja? Of ben je altijd met de kwarte broek om? Vaak wel. Ja, hè? Maar ga je het zelf zeggen, dan? Hoe mag ik het zien? Ik had net gauw koud. Dit zou zeggen. Oh, ja, echt niet? Maar hoe koud maar het dan wezen dat je een lange broek moet doen? Ja, zodra het onder de 4 graden, 6 graden, zoiets, Dan pas? dan kennen ze wel wat langer. Dan ben je dan een soort Wim Hof-achtige man of zo? Hoe mag ik het zien? Nee, ja, ik zit gewoon als een Fries gebloed. Ik had net zo gauw koud. Een echte Fries had, ja, ik reed in dikke jassen en een lange broek om, maar... Ja, en ik had 12 hier op de merken stond dat ik wat voor de weer stond. Ja, je wou gewoon heel erg weerstand. Ja. Of zwaar het misschien dat je een kwarte broek moet doen, dat je een hele weerstand had? Ik denk dat het daar toch wel heen gebloed. Ja, hè? Ja. Zo. Je bereikt dan misschien een moon kennen we wel, dus misschien ook een moon nog dan. Ja. Nou, tieren. Nou, Nog voor een weekend zou ik zeggen. nog een weekend. Ja, dank u wel. Dat is even zo. Ik heb een plas in hier, joh. Dus dat wordt het rijdt, hè? Shit. Zo met een eindje dus. De kruis zit in de plas. Oh. Ja, dikke webberplassen weer, hè? Shit. Wat zei het? Hè? Een volwassen man die met zijn camera speelt. Ja, ik ben een volwassen man die met de camera speelt. Ja, ik speel ook met mijn camera. Jij speelt ook met je Nee, ik ben camera? jou toevallig tegengekomen. Ja, klopt. Maar jij mag mij niet op televisie zetten, hè? Ik zit niet op televisie, nee, op YouTube. Ik heb een Op YouTube kanaal. YouTube-channel, hoeveel volgers heb je? 12.000 ongeveer. 12.000? Je had mij een keer in het verleden erop gezet. Ja, is het ook? Ja? Ja, had ik mijn werkkleren aan. Zei ik kom jou nog een keer tegen. Oh ja. Dat was toen staan we nog op de Willemskade. Ja, die Willemskade zit Ja. je. Waar zit je nu dan? Het Zuiderplein, daar. Gaat het wel goed met mijn... Ja, ik heb het wel goed, hè? Ja. Het gaat goed, ja. Ja, ik praat ik wel fris. Ja, ik kan fris, ik kan alles nou. What kind of language do you want? Ja? Ik praat wel taal, prachtig. Talen. Ja. Talen voor? Behalve, Betalen natuurlijk nou. betalen, dat was net. Dat doen we net. Dat doen we net. Goeie, hè? Ja, goeie. Dat is de podcast. Dit had de verkeerde aanslag nou. Dit is nog voor de fietsers, hè? Dit is een beetje. Hey, LP's. Ja, Heb je wel LP's te keer? Hij is wel koop. Wat ben je het voor? Ben je het te keer? Of, Ja, 60, 70, 80 en... Zoekt u wat zo? Nou, weet ik niet. Zit er wat leuks tussen? Wat ben je voor LP's? Doe maar een bot. Ja, 60, 70, 80 en... Nederlands, Engels, Duits. Ja, maar wij gaan nog maar heen. Jo, brengen ze nog foto, of wat mag ik het zien? Nee, Bulgaat. naar Bulgaat. Bulgaar? Wat is in Bulgaar dan? Uit Verhuizen. Verhuizen. Oh, je bent verhoezen? Ja. Ook kom op tv? Ja, ik ga een YouTube kanaal, ja, de Friese vlag. Maar je bent op verhoezen en Bulgaar? Ja. Nou, dat maakt dan heel erg herinnerd toch? Ja. Je gaat heel erg herinnerd bij het Winkelkaartje. Ja. Bulgaar. En nog 20 keer. Ja, En Bulgaat. nog 20 keer. Nee, Ja. hou op. Ja, serieus. Serieus? Ja. Je bent kent dan net, maar dat is al een oren manier toch? Je zit in een bus of zo? En dat scheelt geld. Hè? Oh, zo, je mag net volle geld. Economisch, nee. Nee, hè? Oké, maar dat, ja, Ja, leuk. de foto die erin vergeet, zou ik zeggen inderdaad, hè? Ja. Oh, dus ik kom op YouTube. Hartstikke goed. Ja, de Friese vlag, ja. Ja, hartstikke mooi.
Ah, wel van gehoord, ja. Wel van u gehoord. Ja? Ja, Oké. te gek. Maar je brengt nou eerst de LP-collecties op. Ja, hoor. bij ons Ja, ik heb, de gang staat er nog heb- meer. Ik heb er 5000. 5000 en die wordt aan het elkaar daar. Ja. Nee joh. Inclusief de rest van de hobby's. Dat is hartstikke leuk. Dit. Ja, nee, zeker. Ja, maar jongen, het is ongelooflijk. Ik denk dat ik hetzelfde was zo, maar Joop blijkbaar wel. Dus we kunnen onszelf terugzien binnenkort op YouTube. Ja. Helemaal te gek. Maar wat zit er nog alweer in jouw collectie dan? Nou, Roxy Music, Nederlands, Engels, Duits, piratenmuziek. Ja, maar je had toch zien, hij dan wel Spotify en zo, dan kun je toch gewoon online luisteren. Nee, ik hou van Echt het echte oude leuk. tempo, ja. Ja, hè? Hij wil ik wel een plaatje draaien dan. Nee, maar momenteel even niet. Oh. Momenteel is het alleen verzamelen. Je wil even verzamelen Ja. en dan ook draaien. Nee, Oh, dat het zit is even goed. zonder pick-up. Ja, zo ja. Nou, ik zie hem net lang ophouden, want... Ja, je mag wel, hoor, mag wel. Oh, jawel. Ja. Ik zing je maar erin. Ja, ja leuk. Hoeveelste keer in dan dat je erin? Net begonnen, eerste Oh, keer. dit is de eerste nog maar. Oh, dit is de eerste. Oh, je zit nog aan het begin. We moeten nog een keer of 20. Wat verdorie. Maar je hoort nog net. Nou, vanavond misschien nog één keer, morgen verder en zondag verder, maandag verder, dinsdag verder. Ja, dus dat de meesten dit weekend nog even showen, dan zullen ze in vers worden in. Ja, Met de karren vol. en meer hobby's, lading modelbouw. Oh, lading modelbouw komt nog. Iets van 15 boten en 15 auto's. Vaak is het ook wel zo, als je verhoest je, is het ook wel een goed moment om eens wat fotten te maken, hè, zeggen ze. Nee, nee, dat gaat niks weg. Nee, hè? Nee, Zo ken ik in een afstand van wat? nee. Dat goed misschien ik net, hè? Dat weet ik net. Hangt van de prijs af. Ja, zei had hij een goed bad doet. Ja, dan wel. Ja, hè? Dan, ja. Ja, wat mij hier nog voor had dan? Nou, doe maar op persoonlijk of doe maar een voorstel. Ja, ik hoort net de haven. Morgen. Hé, hoi. Ja, Nou, ja, ik hoort net de haven, maar nee. Wat was uw naam als ik mag? mijn naam is Eduard Rekker. Ik ga hier de Eduard. Frieske vlogger hier Hartstikke, vertellen. we hebben wel gehoord, hartstikke goed. Ja, hè? Nou, succes nog Ja, maar, hè? Eduard, hartstikke bedankt, Ja, hoor. ja, Succes, bedankt, hè. Ja, bedankt. succes, Oké. hè? Nou, Ja, succes met vroegen, hè? Dank je. Hoi. Hoi. Dat is zeker, hè? Is dat? Ik moest er net denken nog. Nou, ik moest er net aan denken om zo vaak mijn kar op een deel te verhoezen. Dat is dik, hè? Ongelooflijk. Ja, hè? Dat is toch wel bijzonder. Nou, goeie. Nou, dan ben ik blij voor die mensen in ieder geval dat het een beetje droog is. Is dit jouw tackle, meneer? Ja, Ja? ja, of ik ben van hem, dat is maar krijg hoe ze het zeggen wordt. Hoe heet hem? Dikkie. Hoe? Dikkie. Dikkie? Of ik wil Dirk. Dirk, oh Dirk. Oh, de tackle Dirk? Dit is een tackle toch, net? Ja. Ja. Maar wat voor soort tackle is het nou dan? Een langharige standaard tackle. Oh, dit is een langharige standaard tackle. Ja. Heb jij vroeger een tackle gehad, maar dat weer een roeg hier. Ja, dat ken ik. Ja. En Dit hij is steekt nog- ook- dit- Ja? En dan had ik nog gladharige tackles. Ja. Ja, ze hebben in alle soorten en maten. Ja. Nou ja, de maat is vaak een beetje hetzelfde. Een lange rij, maar... Ja. Nou, prima. Nou, dood Dirk. Daar heb je nog. Dood Dirk. Hoi. Hoi. Hey, goeie. Verkoud hij er nog steeds net helemaal voorbij. Wat gebeurt er? Waar laken er zo vreemd? Jezus, wat voor... Nou, raar. Dat kan me... Is het even vrij hoe dat zit? Dat ook bliksem, maar ik ook hou hem voor de ding. Waar laken je van hem zo hurt? English? Did you laugh? Ja. Ja. Who was it? Who was the laugh? Was it you? How did it go? Because it was a very hard laugh. Can you do it again, the laugh? Again? In front of the camera? Yeah. Okay. Wait, I need to concentrate. Wow. Wow. That's very... Do you always laugh like that? No. Oh, Fortunately not. Otherwise they would put me in a psychiatric center. Yeah, maybe. I think so too, yeah. But it was a really great laugh. Thank you you. very much for the laugh. Have a nice weekend. Heb ik nog wat zinten? Wie het net? Ja, oh, wat.
volle hak. Oh, je gewoon 50 cent. Ja. Alsjeblieft. Succes. Ja, dank je. Hoi. Camera voor daklozen. Hé, wat, sorry? Dakloos. Ben je dakloos? Ja. Ja? Maar waar slaap je dan? Als je dakloos bent, waar slaap je dan? Oh, wat? Oké. Zo, oeh. Ja, zie je, de schoen- en sleutelmeesters. Dat mag wijzen, zie je? Schoen- en sleutelmeesters. Weer geklemd. Hup. Zo, hup. Zo, nou. Die kaaien die ben klaar. Dus dat is fraai. Dan kennen we waarom. Ik steek nog een enquête dus invoeren. Hè? Als het denkt van hey, dit moet, ik kan beter op de nieuwe stad. Hè? Dan kun je gewoon invoeren op een enquête. Invullen op een enquête, hoe mag ik het zeggen? Ja. Haha, goeiedag meneer. Hoe is het met jou? Goed, maar jou. Ja, best joh. Dan kom ik nog lekker op film. Ja. Oh, bliksem. Ja, dat is wel goed net. Ja, eigenlijk net. Nee, wat dan? Ik ben in uniform, dat ken het. Is het een uniform? Ja. Wat voor uniform was het dan? Oh, zo nou, dat kennen we dan. Eigenlijk net, maar ja. Nee, maar is het niet man? Maar eigenlijk net. Dat weet ik wel, maar dat is... Ja, ik ben al net echt niet, dus. Oh, dan als het echt veilig bent, dan pas maar echt niet uniform. Maar dan is het net cent, dan ook. Ik heb het nog nooit zien. Nee, dat is nooit op de jas, dat kennen we dat. Als lang als we net een soort beveiliger oorren is, toch? Dan mij toch? Ja. Ik zal verder. Ja, is goed hoor. Hey, succes. Hè? Hoi. Ja, ik weet niet hoe het zit met militairen. Dat hier toch met militairen toch ook wel. Dan mocht je net uniform hebben. Ik weet het niet. Daar weet ik eigenlijk helemaal niks van. Ik ben net een militair. Ik ben gewoon militair West. Ik had er echt geen idee van. Maar er weer wel eens iets mee. Van dat meestal een uniform of zo dingen of zo. Hoi. Die man die zit te zien. Hij is soms wel eens. Het is een beetje zat te zien. Maar ik net zo gek, want als je zo met de camera hoe staat erin, dan vind je soms meestal wel wat apart. Inmiddels ben ik zelfs wel redelijk onwend dat ik me zo met de camera hier hoe staat erin, maar dan ben ik een aantal mensen die vinden het nog steeds vreemd. En ik wil eerlijk zeggen, ik snap het ook wel. Alleen omdat ik er zelf zo mee ren, shock het zelfs net. Ja, mooi cameraatje hè. Mooi fietsje. Prachtig hè. Wat een geweldenaar. Nou, dood daar aan. Ik ga aan pensioen. Ik heb het wel zien. Dit nou even, best wel pad dit. Zie je? Dit is een pijltje en dan maar een pijltje met een pijltje ertussen. Pijltjes met pijltjes. Evo prostor se slobodi, vidiš, oslobađaju se, nema posla. Dat versteek ik net. Wat is dit dan? Dit is de... Ik weet niet wat het is. De ter. Nou, dit is in ieder geval gesloten. De ver is gesloten. Ja. Ja, ik vond de vlog op zich wel leuk, maar op het einde gebeurde er net zo'n hele volle. Weer een beetje saai, toch hadden maar gewoon naar hoe staan. Nee, dat vond ik net zo heel vol. Nee, dat heel veel oorskent. Dat weer een beetje verschietend hier eerlijk zijn. Dat weer wat verschietend hier, maar ja. Ja. Dan gaan we verder. We gaan op naar de basis. Dan gaan ze een bak koffie.
Oh, lekker bak koffie. Lekker. Lekker hoor. Ik geef het voor. Ja. Nou, ontzien.